Qua type kerk is die bijzonder, zeker voor Noord-Nederland. Als een centraalbouw uit de tijd dat de gereformeerden weer volop kerken bouwden in Nederland. Hij is heel gaaf, zowel aan de buitenkant als aan de binnenkant. Waar zou een kerk nou rekening mee houden, Matte? We staan hier op het ogenblik bijvoorbeeld bij de banken. En de banken in een zijbeuk. En dan kun je zien dat de banken oorspronkelijk zijn. Met hele mooie in hout gesneden details. En als je dan kijkt naar het liturgisch centrum. En het hek wat in feite het liturgisch centrum scheidt van de zaal. Daar zie je weer dezelfde versieringen uit die periode van 1923. En dat hoort inderdaad tot de bijzondere waarde waar een toekomstige gebruiker in eerste instantie in elk geval rekening mee zal moeten houden. Ik durf wel te zeggen dat niet elke bank en elke spijker heilig zal zijn en hierin zal moeten blijven. Want ja, op het moment dat je dat als voorwaarde blijft stellen, dan weet je vrijwel zeker dat het gebouw geen nieuwe functie zal krijgen.